Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er handhavingsteams naar Klein Curaçao zijn gegaan vanochtend. Dat heeft minister Cooper van VVRP bevestigd. Het gaat om een handhavingsteam van zijn ministerie, het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. En een handhavingsteam van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. Die zijn samen met vertegenwoordigers van Carmabi, de politie en andere instanties naar Klein Curaçao gegaan. Ze behandelen daar de kwestie van de prijs die aan de regering moet worden betaald voor constructies en andere zaken. Er wordt veel gebouwd op Klein Curaçao, of er is al veel gebouwd. En nu gaan de teams bekijken of de kosten die daarvoor aan de regering moeten worden betaald, onder meer vergunningen en dergelijke, daadwerkelijk correct zijn. Dus men gaat even polshoogte nemen op Klein Curaçao. Tegelijkertijd gaat het Sea Turtle, mensen van de Sea Turtle organisatie mee om te kijken of er illegale constructies zijn gebouwd die de schildpadden hinderen bij het leggen van eieren. Dat is een groot probleem. Een paar weken geleden kwam bericht naar voren dat schildpadden geen ruimte meer hebben om hun eieren te leggen vanwege illegale constructies. Daar wordt dus nu naar gekeken. Vakbondscentrale waarschuwt regering. Dat blijkt uit een brief van vakbondscentrale CGTC. Die is bezorgd over de recente politieke ontwikkelingen op ons eiland. Volgens de CGTC wordt ons land door het kabinet Pisas II eenzijdig en autoritair geregeerd. Daarbij wordt vooral gewezen naar minister Silvania. CGTC zegt bezorgd te zijn over recente ontwikkelingen als massale kwijtschelding van belasting voor vrienden, zoals ze het omschrijven. En stelt dat de regering de politieke crisis niet als excuus mag gebruiken om wetten te negeren. Meer geld voor bescherming Koninkrijk. Dat is een van de conclusies uit de Defensienota die gisteren in Nederland werd gepresenteerd. Het kabinet Schoof gaat de bescherming van het Caribisch deel van het Koninkrijk versterken. In de nota wordt gezegd dat de noodzaak om beter voor te bereid te zijn op aanvallen en militaire conflicten in de Caribische regio groot is. Daarbij wordt vooral gewezen naar de instabiliteit in Venezuela. Het Caribisch deel van het Koninkrijk wordt daarnaast geconfronteerd met georganiseerde misdaad en de toenemende invloed van China en Rusland in de regio. Dat staat allemaal te lezen in die defensienota. Venezuela blijft een onvoorspelbare factor en een potentiële dreiging. Ook wordt er gekeken naar de versterking van de Caribische militie om beter voorbereid te zijn. Politie weer in actie bij Dam Preto. We hebben het vaak over dat gebied op Curaçao waar mensen toch naartoe gaan om dingen te doen die eigenlijk niet mogen. Het dumpen van illegaal afval, het verbranden daarvan. De Dam Preto is nu afgezet, er zijn blokkades opgelegd. Maar toch heeft de politie van Montaña gisteren weer mensen weggestuurd die diabaas aan het scheppen waren. Ze zeggen dat ze daar toestemming voor hebben, maar duidelijk is volgens de politie dat ze geen toestemming hebben. En als ze nog een keer komen, zullen er arrestaties worden verricht. Een deurwaarder heeft een officiële brief gestuurd naar de directie van Curaçao Heavy Equipment, waarin staat dat ze geen toestemming hebben om het zand bij Dam Preto te scheppen. Er zijn wel andere plaatsen op Curaçao waar dat kan gebeuren, maar dus niet op Dam Preto. Man leeft al jarenlang in Greppel, u ziet de beelden. Een man, sinds 2020 ongeveer, leeft in deplorabele omstandigheden en buurtbewoners hebben erover aan de bel getrokken. Het zorgt voor onhygiënische omstandigheden, maar soms ook voor gevaar. De man brandt soms steekt soms dingen in het vuur, gooit met stenen naar de buren. Maar vooral de situatie dat een man in zulke omstandigheden moet leven is niet goed. En de buurtbewoners bij Rederslust hebben gevraagd om aandacht voor de situatie en een oplossing. En dan overheid op zoek naar vissers. Dat gaat over het project waar al jaren geleden mee begonnen is en ook het kabinet Pisas verder mee gaat. Namelijk van de FAD's, Fish Aggregation Devices. En dat zijn speciale manieren om vissen aan te trekken. Wereldwijd staan traditionele beroepen onder druk omdat ze moeten concurreren met geautomatiseerde productieprocessen.
Dat geldt volgens de regering ook voor de traditionele visserijsector en daarom zijn die VATS geïntroduceerd. De vissers zouden daarin moeten investeren, omdat het op die manier makkelijker en beter wordt om vis te vangen. En er zijn ook allerlei voordelen aan die de regering PISA's graag aan de vissers wil overleggen. Maar daar moeten de vissers zich wel melden. Dus de regering is op zoek naar mensen die mee willen gaan in deze meer moderne manier van vissen. Beter voor het land, beter voor henzelf en beter voor de natuur. Aldus de regering PISA's. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want het is Dia di Bonaire. Gefeliciteerd aan de mensen van Bonaire. 6 september is de dag waarop in 1499 Bonaire zou zijn ontdekt door Alonso de Ojeda en Americo Vespucci. De dag wordt groots gevierd op Bonaire. Het is een belangrijke feestdag. En de overheid van Bonaire heeft een hele mooie video uitgebracht waarin de boodschap van Dia di Bonaire wordt gekoppeld aan het goed zorgen voor deze parel van de Cariben. Kijk naar de volgende video. Bonaire. De mundo camina e maravilha de natureza está virando mais e mais caros. Nós está privilegiado para a isla aqui nos cas. Segundo o nosso cana, canto de sua costa junto com o solo, e está explorar o reef de coral para prosperar. Nós estamos a recordar que a isla aqui está nos herência, regalo passar para a geração. Pero tu regalo aquí también es responsabilidad grande. No está suficiente para solamente admirar Bonaire su boniteza. Nos merecer cuidar también activamente. Mientras cada año nos reúne para celebrar la esencia de Bonaire, nos renovar también los compromisos con su futuro. Bonaire, nos cas, nos sanidad. Bonaire, nos cas, nos sanidad. Dan gaan we naar Nederland, want er zijn Curaçaoënaars betrokken bij de moord op een 84-jarige man. Het gaat om Maas van den Heuvel uit Kampen. Die is in zijn huis omgekomen. Er staan meerdere mensen terecht. Volgens justitie zou Ali K. het brein achter de overval zijn. Maar er zijn verschillende mensen uit Curaçao, Ragender J., Nashendrik W., Silvinio B., die allemaal betrokken zouden zijn geweest bij de moord op deze bekende inwoner van de plaats Kampen. Hij werd in oktober vorig jaar dood aangetroffen. De zaak is nog voor de rechter, dus moet nog een uitspraak inkomen. Maar het lijkt erop dat de 3
een grote rol in hebben gespeeld in het overvallen van de man in zijn huis, in het knevelen en daarmee uiteindelijk ook de dood van de man veroorzaakt hebben. Ze zouden de man met een elektriciteitssnoer hebben vastgebonden en op zijn hoofd en lichaam hebben geslagen. In de omgeving van Kampen heeft deze zaak heel veel stof doen opwaaien. Nog meer nieuws van Curaçaoënaars in Europa. 2 Curaçaose drugscouriers die zijn veroordeeld in België. Ze zijn veroordeeld tot gevangenisstraffen van 36 maanden, dat is 3 jaar, wegens hun betrokkenheid bij een poging om cocaïne het land binnen te smokkelen. Ze werden gepakt in juni 2021. En ze maken deel uit van een criminele bende die in 2022 werd ontmanteld. De 2 worden verantwoordelijk geacht voor het binnenbrengen van enerzijds 25 en anderzijds 12 kilo cocaïne met koffers. Ze zijn veroordeeld tot 3 jaar en België heeft wat dat betreft geen mogelijkheid dat de straf veel minder zal worden. Dus naar alle waarschijnlijkheid zullen ze die 3 jaar ook volledig moeten uitzitten. Dan gaan we naar Peru, een opmerkelijk bericht. De beelden zijn ook opmerkelijk. Er zijn namelijk honderden kikkers in beslag genomen. Die worden gebruikt als aphrodisiacum, als ik het goed uitspreek, maar beter bekend onder de naam lustopwekkers. De kikkers zouden speciale gaven hebben die ervoor zorgt dat mensen hun potentie wordt verhoogd. Maar het handelen in dergelijke dieren is illegaal en daarom zijn er verschillende mensen aangehouden. De Nationale Bos- en Natuurdienst meldde dat ze 390 kikkers hebben gevonden in een kartonnen doos in een vrachtwagen. De zending was bestemd voor de Peruaanse hoofdstad Lima en daar worden de kikkers gebruikt in de traditionele geneeskunde en in gerechten die als libido verhogend zouden werken. In de afgelopen 15 jaar is de populatie van deze kikker, die ernstig bedreigd wordt, naar schatting met 80% gedaald door stroperij, klimaatverandering en vervuiling. En daarom doet de overheid er alles aan om te zorgen dat het beest niet volledig verdwijnt en is het een beschermde diersoort. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik wens u een hele prettige dag. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.